Welkom bij Wetenschap 101. Grote astronomische ontdekkingen kopte de New York Sun in 1835 boven een reeks artikelen over observaties van wetenschapper John Herschel. En de artikelen beschreven hoe Herschel en andere nieuwsgierigen met een heel scherpe telescoop het maanoppervlak afspeuren. En daar bleek het te wemelen van het leven. De grote ontdekking doen de onderzoekers in een vallei vol bomen waar ze vier kuddes van gevleugelde wezens zien. Die als ze hun vleugels inklappen heel erg op mensen lijken. Alleen hebben ze een koperkleurige vacht en een gelig gezicht dat doet denken aan dat van een orang-oetang. En die reeks artikelen staat tegenwoordig bekend als The Great Moon Hoax, het grote maanbedrog. En de verhalen waren ontsproten aan de fantasie van de auteur en Herschel had er waarschijnlijk niets mee te maken. Maar die artikelen sloegen aan en flink wat mensen lijken erin geloof te hebben. Blijkbaar leefde het geloof in maanmannetjes. En dat geloof ging minstens terug tot de oudheid, maar opmerkelijk genoeg werd het aangewakkerd door de uitvinding van de telescoop in de 17e eeuw. Want toen werd duidelijk dat het maanoppervlak niet glad is, maar vol zit met putten en dalen. En dat stimuleerde het idee dat er zeeën op de maan waren en leven. In de loop van de 19e eeuw verwezen wetenschappers dat idee definitief naar het Rijk der Fabelen. Maar in 1835 waren er dus nog genoeg mensen die geloofden dat we buren hadden op slechts een paar honderdduizend kilometer afstand.